Heb je 18 oktober al gaat te doen? Dan kom gezellig naar hier. Mijn nieuwe cd op Senaat wordt namelijk gepresenteerd in... En niet zo. En hier. De entree is gratis. Gratis. Wie kunnen we allemaal? Big Benny, Nee. Zishu, La Bamba, Spik en Span, Christel en PJ, Jeff Verheijden, de Vrouwlui van Chas, Niels en Kai En de presentatie is in hand van Monsieur Maurice. en er wordt ook nog spectaculair gedanst. Ja, en dan heb ik hem hoor. Maar wat gezellig, dus ik zie nu de 18e.